Wat is uw geheim? Ja, dat vertel ik natuurlijk niemand. Die gaat al jarenlang mee? Ja, ik sta hier nu 4,5 jaar in. Ja, zo lang zijn ook al die kruiden in omloop. Deze week gingen we op zoek naar de lekkerste kibbeling van Amsterdam. De winnaar is de kibbeling van visboer De Zeemeeuw in Amsterdam-Noord. Ik heb een aantal klanten die hebben al een krant gebracht, want ik heb hier natuurlijk geen krant. Dus dan vandaar. En zei ze van, nou, je staat erin. Dat is natuurlijk een hele eer. Ja, daar werk je zo hard meteen aan voor en dan wordt het daarna beloond. En dat is wel heel leuk. Terecht, helemaal goed. Dat is heerlijk. Smaakt ook lekker. De man is ook helemaal goed. Staat achter zijn werk en dat is belangrijk. Ik ben het er helemaal mee eens. Wat maakt volgens u de kibbeling nou zo lekker? Hij is niet zout. Niet zout, en want dat vind ik een verschrikking. En niet zo'n dikke korst eromheen. Dat het goed smaakt en dat hij goed vet gebruikt, goed verschoond, wat dat moet zijn. En zo hoort het ook. Komen uw klanten nou uit heel Amsterdam of voornamelijk uit Amsterdam-Noord? Nee, heel Amsterdam. Ik heb elke zaterdag mensen uit Enkhuizen die speciaal hier in vis komen halen. Hij doet het heel goed. En daarom kom ik uit Amstelveen hier mijn visie eten en een spekbokkie wat gebak is. Gewoon prima. En wat zou je tegen andere mensen zeggen om nou, hier de kibbeling te gaan eten? Ga hier lekker vis eten. Ik zeg het al tegen veel mensen. Of ze het doen, dat weet ik niet. Dat ken ik beamen. Maar ik hoop dat ze het wel doen voor me. De mensen die moeten het zelf proeven en dan zijn ze overtuigd dat ze hier moeten komen.